Hij wie ik weer voor een nieuwe aflevering van Lekker Eten maar Uitzen. En Joert, ben ik in Brabant. In Brabant? Ja, meesken, want ik ben hier voor een Fries om Utens. Mark Vonk. En die wen ik hier te geren met Josette Vermeer op deze plaats. Mark mist Friesland hoe griezelig. Natuurlijk, dat had een Fries. En dat begruttet Josette wel wat. Dus die dacht, ik schroef Ruitse een brief en dan gaan wij de geren eten zien van Mark Joert. En hier ben je. Hupsakee, wat een doorje. Jongen, wat een paard. Dit maakt Josette wezen. Ja, goed. Oké, hoi Ruitse. Ja, hoi. Wat leuk. En waar gaan we hier? Sieberen. Sieberen? Ja. En dit is? Hielke. Hilke? Jouke. Jouke? En Wietse. Het liedje de Daltons was, maar alle Friese namen. Die brief is in goede orde ontvangen in Friesland. En daar schroest ook dat je hem haar fruittuinen Ja, dat klopt. op deze plaats. Ja. Nou beste meisken, dat komt goed uit. Want ik eet goed hoe fruit. En plukst je altijd fruit, Jere? Helpt zo ik altijd mij? Hoe werkt het jou? Hoe gaat zoks? Ja, als je ze plukt, als je ze dan aanraakt, dan moeten ze eigenlijk al eraf vallen. Die reden net natuurlijk. Nee, dus wacht. Een zwarte? Oh, zie je. Hier zit er niet. Nou. Lekker. Dus even zien, zoek ik grauwen. Wat doe je hem eigenlijk met al dat fruit? Het is ook griezelig gewoon. Ja, nou, mensen mogen het zelf komen plukken. Het is echt een zelfpluktuin. En als er te weinig mensen komen of als het slecht weer is bijvoorbeeld, dan plukken we zelf. En dan maken we daar zelf producten van. Oké, dat verkeep je meer in de winkel? Ja. Ja. Ik denk dat wij Mark maar eens op ziekje maken, of niet? Ja, leuk. Ja? Hij weet van niks, hè? Nee, hij weet van niks. Kom jongens, we gaan huid opheljen. Oh, hij is er nog een hele bak? Jou maar even. Sure? Dan heeft ik al snoepchick wel. Hij heeft ook nog. Wij hangen nog. Kom jongens, dan hel je huid op. We binnen hier op de place waar Mark aan het werk is. En hij weet van niet. Dat gaat goed regelen. Dus, wil je hem nou verrassen? Spannend? Ja? Ja. Komt-ie? High five. Hupsakee. Kom, doe voorop. Jongens, kom. En niks zitten. Voorzichtig en stil, hè. Ik denk jullie Kom voor jou. Voor mij? Ja. Dat is ook wat. Ik wil jou uitnodigen voor een lekker etentje. Omdat we het heel fijn hebben in Brabant, maar omdat je toch wel een beetje Friesland mist met al het water. Nou ja. En dat doe ik niet alleen. Dat doe ik samen met Rijtsen. Nou ja. Oh nee, de enige echte Zou wel vrienden om zeker. Utens. Mark, Ja. Echt een verrassing. Wat leuk. echt een verrassing. Ja. En want Josette had een brief kunnen en ik ging te gerne maar Josette iets zien voor die jongen. Nou, dat is hartstikke En leuk. voor deze knapen hier. Ik zoek in Turin, Mark. Ik Ja, met Turin zien. Oh, nou ja, kleren, maakt er niks uit. Wij binnen er heel nog klaar voor. Mark weet nou dat wij in Brabant binnen. Dus dit wordt een fantastische uitsturing. Maar lekker eten in Brabant. Mark studeerde tropische bosbouw. En toen hij afstudeerde, ging hij naar Suriname voor zijn werk. En ik ben meegegaan. En daar zijn we 3 jaar gebleven. Ik ben eigenlijk in 1 week tijd, of in 1 maand ben ik getrouwd en afgestudeerd en naar Suriname gegaan met hem. Ging allemaal wel heel snel. Mark werkte daar voor een houtzagerij. En ik ben meegegaan. Eerst zaten we in de stad.
Maar later zijn we echt naar het binnenland ingegaan. En toen heb ik vooral gezorgd voor het eten en de was. En ja, alles moest met de hand en uit het bos komen. Dus daar had ik mijn tijd mee vol. Ik ben op een gegeven moment in verwachting geraakt van de oudste. En toen miste ik toch wel een beetje mijn familie en mijn eigen omgeving. Dus ik wilde toen wel heel graag naar huis. En dat was eigenlijk het moment dat het hier vrij kwam. En ja, als je dan uit Suriname komt, dan is dit eigenlijk wel een mooi plekje om dat paradijsje uit Suriname voor te zetten, zeg maar. Josette, ik wil graag voor die man en voor die man, wij te een mooie terrine, een paté. Oh, met alle gejoerde woorden, het kerst ik een pure fruitcake, kerstzezen, maar er komt helemaal geen bloem in. Van dit heerlijke, vaske fruit. Daar maak je wel lekker dessert van, maar hang op. De uitlekte yoghurt. Dat maakt eens maar wat citroen en grapefruit, dat vertel ik straks. Maar de yoghurt moet echt lekker lang uithingen. Dan hebben we, speciaal vermarkt, visk. En wat is dit, Joert? Ja. Mooie verse kabeljauw loin nemen ze dat. Dat is de regen. En die combineren we met jirpeltjes, met gnieten, maar lekkere frisse kruiden. En die hebben we hier in de tuin, hè? Ja. Nou, ik zou zeggen, wij gaan aan de slag. De rede baaien. Ja, en die mag je heel voorzichtig, zo, hier voor hier, maar die er gewoon heel door raar. Sommige mensen doen het maar een varken, wist je wel? Ze maar een varken, ze ritsen, ze ritsen. Maar ja, dan al die baaien steken. Ja, en dat wordt nog krijg net. Het maakt mooi heel bloeien. En zijn maasjes waarom? Als dat voor mij waar was, deze blauwe baaien maak je er zo bij, de tandbaaien en ik. En dan hebben we de jitbaaien. Het kroontje maakt er natuurlijk uit. Dan doen we die even invouwen. Zo. Dan maak ik eventjes hang op, de uitlekte yoghurt. En daarna ook de gelei, want die ga ik nodig voor die mooie fruit erin. Ja, mensen, zoals je in Brabant eens even zien met. Dan waar je in Friesland ik moet wat kennen. Ik ben benieuwd. Was toch dat, man? Ja. Hupsakee, aan de gang. Ik begin met de hang op. Hang op! Ja, mensen, mooie yoghurt ophangen. En dan wel volle yoghurt nemen. Hè. Dat doe je in een theedoek. En die theedoek die mag uitsieren zonder scheppen wasje, want dan krijg je al geen scheppen smaken wanneer je yoghurt verzelt. En dan strikst dat nog een keer, dan is dat ding hartstikke skin. Dan hebben we die mooie skinnen theedoek. Die doen we hier in deze bak. Want ja, dan rint al jouw yoghurt samen bij de tafel bij de aanrechtdel, dat ken je net. De yoghurt, de volle yoghurt, die is er zo in. Knopen in. Zo. Dan heb ik er even een heer aan. En dan mag je zien. Dat begint nou al te lekken. Ja, misschien de gelei. We hebben 250 cc wien neder. Eventjes op het pandje zetten. De witte wien erin. Dan hebben we hier 250 cc appelsap. Die doe ik eventjes. En let die maar koud. Let die maar koud. De witte wien die begint te sieren. En dan heb ik hier de gelatine. Die knipst uit. En die doet in één keer bij die sierende witte wien. En dan lost hij in één keer op. Zie maar eens. En dan riest het terug. En voort in het. Dan pak ik die koude appelsap en die doe ik er zat doorheen. Nou kunnen we er nog een beetje suiker bij doen, want net alles weer riep. Nee, dat is waar. Dus als er dan is het soms krijg wat
te zoer, nou. Dus dan moet er even een beetje zoeken terug. 12 lep vol, meer dan genoeg. Nou, hupsakee. Dit weer de gelei. En dan heeft die fruit al mooi kleervaker. Bijna. Dat gaat als slietjager. Dan beklaai ik ondertussen even de terrinevorm. Die terrinevorm even een hele beetje wierd maatje. Want dan plakt die folie er volle beter omheen. Even beklaaien. Lees er maar in, want dat is belangrijk. Dat je eerst een laagje er even in wil. En dan pak je even die gelei. Zo eroverheen hier. Het eerste laagje. De tweede laag. Al dat fruit, dat moet in aanraking wezen met die gelei. Want dan plakken ze straks alle onder elkaar vast. En dan kan je er mooie plakjes van snijden. Weer een rondje. Juist, het moet er echt helemaal in sappen. Zo. Het deksel erbij. En in de koelkast. En als het ook lekker, neem zo de hang op even mooi. Want die moet in de koelkast. Als je die even mooi nemen. Josette, neem zo die mooi. En dit zit die dan weer in de koelkast. Dit brengen we naar binnen, want dit moet koud worden. En dan wil ik maar hier wel eens even kruiden. Zie ik, joh, ze ben die kant al op. Kom. Daar gaan we hier in ganse pas. Dit is een kruidentuin, of niet? Ja. En wat is dit? Even kijken. Zeg eens even, wat is dit? Oh ja, hier staat. Oh, het staat erop. Ja, Kun je hier. dat lezen? Nee, ik kan nog niet lezen. Oh, wist je wat het is? Peterselie. Als oudste mag je even knippen. Wietsen. Jouke, pak dan maar even wat citroenmelisse. Nu nog laurier. En wat een laurier, ja zeker jongen. Je mag een vaske laurier bij hem. Nou, een bladje of size. Nou, hé man, dit was ik even. Dit gebruik ik van mijn vis. En nou, zo hard ik als we thuis komen, denk ik. Wat denk je? Ja. Is er al. Ja? Hij is er al. Nou, hupsakee, die krijgt hij een bottel voor u. Maar Frieske droegen was. Suriname. Krijg je dat nou in Holland? Ja, geen idee. Wat Had je- is dat? Bosk. Is dat een specialiteit, Bosk? Nou, dat je bosbouw studeert hebben en dan in je headlight er een beetje. En het klimaat bevalt. Ja, dat is lekker zelfs. Ja, Ja. ja, en dan leidt Suriname een beetje in het verlengde daarvan. Hè? Ja. Oh, shit. Dan ga ik een oren hier niet. Die komt even maar in een bloesem voorbij. Wat is dit? Wat is dit? Oh, je hebt toch de geluidsman even naar. Ja. Ja, geweldig. Nou, ik wil even wat vierdes weten. Momentje. Toch bent toch wel een echte Fries. Ja, ja. En het wat leuke dat ik vind dat in Bernik alle Frieske namen ha. Nou ja, ik En hier dan net zo praat- heel veel in te brengen hier. Dus ik denk van nou, dat blow ik op steen. Dat wil ik van me ook krijgen. Die En dan jongens moest ik die maar eens krijgen- Fries praten, ze wat ik Correct. Fries praten kennen. Ja, ja, als ze Ze moeten naar de homer op zien. Ja, Al ik net? dat. Want die hebben je. Ja, ja, nee, ze ben fan. Absoluut. Nou, geweldig. Ja. En wat had Friesland dan toch nog wat meer dan wat Brabant net had? Wetter vanzelfs. Wetter. Ja, ja. Want bist dan een wetterrat? Ja, min of meer. Als je achter een CD geboren bent, dan, krijg je dat, dan begint het zeewater een beetje door de ien te stromen vanzelf. Dus, Ik ga hier achter op het hier een bootje jongen, ja, op het droegen, hè? op het droegen. Ja, dat is... Wat bist daar mooi van doen dan? Ja, nee, die mat opknapt. Dat is een mooi bootje. Ja, hè? Ja, dat is een Heeft er project. tijd voor? Dat is een goed onderwerp. En, Dan ben je er niet samen zelfs. Ja. Wij leeg hem best. en wij sjorren even bij de boord. Sjor. Zo. Nou, Mark jongen, dit is hem. Dit is hem, ja. Hij had nog wel even werk. Joet hoeft het net. Nee. Joet haast vrij. Want ik ga eten sieren voor zijn hele gezin. Ik duik hun keuken in om lekker de laatste ding voor hun kleer te maken. Dus je kan noffelijk nog even hier nemen.
Ik ga aan de slag. De uitlekte yoghurt. De bloed haast neer van oer. Maar wat doet het zo? Slag niet. Hier. Die maast gewoon tot yoghurtdikte opslaan. Net dikker, hè? En dan doe je erin het sap van een hele grapefruit en het sap van een hele citroen. Zo, je haakt een hele handige citrusperser erin draaien en dan pers je al het sap er samen heel handig uit. Wel even in een zeef doen, want dan bloeien de pitten er in de zeef achter. En nou komt die prachtige uitlekte yoghurt. Maar ze zien, het ligt het krek kwark. En die heerlijke yoghurt zou bij de slag nemen. Goed roeren, zodat alles goed door elkaar zit. Ja, die citroen en die grapefruit, die maat zit natuurlijk lekker fris. Want dat, nou krijg even het frisse toontje in die zure yoghurt aan. Hupsakee, hierin. En nou in de koelkast, dan wordt het nog een beetje harder. Kist het daar een samoa-lepel in. Lekker voorbij het reden vooruit. De kabeljauw. Mooi royaal. Volgens mij lezen die man wel wat. De kruiden even droog slingeren. Nou, dat kan je het best even in de slaascentrifuge doen. Zo, er zit er nog aardig wat zout in. Dat moet even niet een rondwetter, maar dat even doen. Even draaien. Masterchef. Dit is gewoon roefwaai snijden. Zie je die prei, dat gaat zo. Deze er terug in. Even mengen. Ik ga zuur als de trend in één voor al die siepels. Ik heb er ook last van. Doe ik? Ja. Maar ga je emotie. Emotie. Die bravo. Van Fisk. En we schreeuwen om de vaske biologische grien. Uw bravo. Beste mensen. En nou maakt je de vis af. Want we doen het op een ouderwetse manier. In papier. In bakpapier. Oh, niet in cellofaan. Cellofaan al helemaal niet, want dat is plastic. Aluminiumfolie. Oh, dat bedoelt aluminiumfolie. Ja, sure, als je het in aluminiumfolie doet, dan giet het natuurlijk gisteren te hut. Doe je het in cellofaan, dan smelt het plastic. Ja, dat is niks. Nee, dat is ook maar nergens. Dus gewoon in bakpapier, want dan duurt het wat langer en dat nemen ze dan slow cooking, Josette. Ja. Boerenboete. Dan pakst die mooie vis, maai het vel naar beneden. Erop. Nou, dan doe het vast stikjes. Beetje zout. Verdij. Beetje pieper. Handje voor grien de pot. Maai die kruiden. Wien. Beetje wien erop. Want er moet al wat vocht op zitten, want dan wordt het natuurlijk net. Last but not least. De laurier. Ja. Verdij. Let ze laurier erover. Ja, dan snap ze het al. Begin ze er al maar. Inpakken. En papillot. Oftewel, in papier. En deze pakketjes gaan op de bakplaat, in de oven. En dat is heerlijk, maar lekkere senejerpeltjes, maar een beetje peterselie en boter erdoorheen en een lekkere vitaminesaus. Dat wordt lekker eten. Zo. Daar is het. Mooi inpakt en missen. Wat zou ik je hem vertellen? Wij doen erbij heerlijke jerpeltjes, maar een beetje boter en peterselie. Met op deze vitaminesaus. Die toch nog een beetje die door de roer heen. Maar nou zal ik hem even niet knippen. Want ik zal je vertellen. Als je deze vis hier kan knippen. Ja. Nou.
Dat ben je hier net wend in Brabant, hè? Beetje decoreren. Want daar wordt het natuurlijk een beetje creatief van. Een beetje van die heerlijke witte wiensaus eroverheen. En het feest kan beginnen. Onder vis, maat. Heb jij dit maar even? Het jog, hè? Ja, zo. Weer een gezellige dag. Echt een verrassing, Royce. Nou, ik heb er al een lekker jerpeltje bij. Een beetje peterselie, een beetje boeder. Ja. Praat altijd Fries, maar de jongens... Ja, dus ja, dat is wel grappig. Ik ben coach bij de sport. Ja? En dan sting te razen in het Fries. En dat is soms wel eens handig, hoor. Ja, maar dan versteer je het net. Voilà. Ja. En dan... Ja, dat is echt niet. Ja, en eerst, toen riep ik zo heid. En toen begonnen een paar moeders begonnen ook heid te zeggen tegen... Tegen ja, tegen heid. tegen Heid. Heid begon Heid te zeggen tegen jouw Heid. Ja. Ja, ze dachten dat hij zijn naam was, hè? Oh ja. Dat is natuurlijk heel raar als een moeder van een kind vader zegt tegen, tegen iemand anders. Het was echt heel grappig. Jongens, vind je het lekker? Het is wel op. De fruiterie. Mooi, en dan moet je een kartelmes gebruiken om dit te snijden. Zo. En dan mag je al het fruit, de frambozen, de bijen, de jetbijen, de tambijen, alles zit erin. Shit. En nou doen we de hang erbij. Maar het een warme leppelen. En dan doe je een mooie knelmaatje. Doe je eraf. En die man vindt het zo lekker, dus we doen er 12 bij. Beste mensen, Brabants fruit, maar een Fries tintje. Lekker smikkelje. Heerlijk, hè? Doe maar jongens, nou ken het. Nou, dit gaan we wel eens vaker maken. Oh! Nou. Wat vies nou het lekkerst? De hang op. Dat kennen we wel zien. Ik ken het niet goed praten, zo lekker is het. En dan mag je ook eens even zien wat hierin zit. Wat is dit? Een echte zwembroek uit Friesland. Maar net alleen nog voor de zouten. Ik hier voor die. Eén voor die. En één voor Heid. Maar ik heb voor dus mem het enige echte kookboek. Lekker eten, maar rijden. Want zo haast een kookworkshop hier. Dan kan je vast iets leuks uit maken. Iets echt fris. Hartstikke leuk, dankjewel. Zit er goed, Siebren? Ja. Goed zo. Nou, iedereen in Brabant zal deze Friese jongens nou herkennen. Maar hun zwembroek. Als ze in het zwembad binnen vanzelfs. Ik wil je hem heel hartelijk bedanken. Voor je Brabantse gastvrijheid. Jongens, Jimmy Olke bedankt. En wij hebben je stempelje deadline in Brabant. En ik zou zeggen, ooit een keer weggaan naar lekker eten, maar rijden. Want dan ben we er weer om weer een gast te verrassen. Hoi!